Welkom hier. Om klokslag 3 uur zou het zeeroverslied u ten horen worden gebracht. In 1 omerzwaai verander ik in Wouter Jeppes, de admiraalskapitein. De veroorzaker van het geheel en dat u hier allemaal zo staat hier naast mij. Dat is de heer Nikle Dijkstra. Wat jullie zo gaan horen is wel een heel bijzonder lied over een waargebeurd verhaal hier in Dokkum. Een tijdje terug kwam ik een lied op het spoor, bijna 400 jaar oud lied, dat helemaal gaat over dit verhaal. En daarin vertellen eigenlijk de zeerovers vanuit hun perspectief hoe ze daar in Dokkum terecht zijn gekomen. Richard Beestra, dirigent van ons Chanticoor, die heeft een eigentijds lied gemaakt, gebaseerd op het lied uit 1630 over de opgehangen zeerovers. Op de 29e zomermaandag 1630 gaat de admiraliteit met wel 2 kapiteins om te jagen op kapers op zee. Ik, Wouter Jeppes, ben baas op mijn naam, op de andere Hendrik de Honker. Wat de piraterij van de vijand die blijft, maken wij van deze roven. Onze reis liep voorspoedig vanaf het begin in Oostende 11 dagen voorheen. Langs de kusten van Holland en over de Vliet, wij verpoosten bij boeren op Grien. Toen wij voeren daaruit, maakten wij goede buit, met schepen en vele rijksdaden. En van Bijloedernij onder juist zagen wij 2 verrekt slechtgaande kaven. Ons idee is eenvoudig en toch geniaal, vindingrijk, maar een beetje gemeen. Want een kaper valt niet snel een oorlogsschip aan, daar gaan zij met een bootje omheen. Dus gaan wij met soldaten verstopt in het ruim, als een dronken schip over het water. Wat de piraterij van de vijand die blijft, maken wij van deze rovers. Voorspoed was al voorbij toen wij kwamen dichtbij, want soldaten bemanden de dek. Op die dagen daar stond wel een zeer grote macht en wij vluchtten toen maar al te weg. Ons kapitein Pieter Jans kon ons brengen de dans, hij kwam weg met nog 4 kameraden. Maar we maakten het af op een plaat in de nacht en toen moesten wij gaan waden. Zonder schip op het pad worden zij kletternat. Ons idee pakt goed uit, het is een pracht. Het is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en 8 aan de ketting naar Dokkum gedaan. Gooi die lui in gevangen, ja, wees maar het hart. Ik geloof kan hun angst geen al ruiken. Wat die piraterij van de vijand die blijft, maken wij van deze rovers. In het gevangen was een held, dus we kenden wij snel onder druk van de zweep en de snor.